Het herdenkingspark bij kasteeltje Hattem in Remun was zondagochtend het decor voor een hele bijzondere bijeenkomst. Even na 6 uur 's ochtends was een select gezelschap aanwezig om een bijzonder moment te herdenken, het einde van de Tweede Wereldoorlog. Nederland viert het natuurlijk op 4 en 5 mei. 15 augustus wordt echter herdacht dat Japan capituleerde en daarmee een einde kwam aan de Tweede Wereldoorlog. En dat is dit jaar precies 75 jaar geleden. Op veel plaatsen over de hele wereld werden het nummer When the Battle is Over gespeeld, om dat bijzondere moment te herdenken. In Remun gebeurde dat door Murray's Regiment Pipes and Drums. Ja, ik ben Edwin Jacobs en ik moet heel eerlijk zeggen, ik vond het erg plezierig om het eens een keer zo vroeg te doen in verband met de hitte. Want als we wat later hier beginnen, dan begint het natuurlijk op het ogenblik de zon te schijnen en dan is het behoorlijk warm weer. De 15e augustus, dat is vandaag de 15 augustus, staan we stil bij het feit dat de Tweede Wereldoorlog overal ten einde is. Want we weten natuurlijk allemaal dat wij hier op 5 mei dan vieren de bevrijding. Maar uiteindelijk is Japan gecapituleerd op 15 augustus. En dat was ook tevens het zijn van het einde van de totale Tweede Wereldoorlog. We hebben gespeeld The Battle is Over en dat is een typisch Schots muziekstuk wat aangeeft dat de oorlog is voorbij, de battle is over. Dit is een idee wat uit de Pipers World is gekomen van luitenant, ik ben de naam even kwijt. En die heeft gevraagd om overal bij zonsopgang in heel de wereld de Tweede Wereldoorlog te herdenken. En dat is naar aanleiding van VJD, de Victory of Japan, de bommen op Hiroshima en Nagasaki, dat ook eigenlijk het einde van de oorlog. En zodoende is toen gevraagd aan de Pipers van overal bij zonsopgang in elk land van Nederland is dat tijd 6:23 te spelen. En toen heb ik gedacht van wie ga ik dat regelen? En heb ik geweldig veel steun gehad van de gemeente, van burgemeester Donders, de kabinetchef, meneer Milieu en nog vele anderen en meneer Mark. Die hebben dat echt geweldig gedaan voor ons, dat dat allemaal mogelijk is. Want je kunt niet voor 7 uur al muziek maken. Dus die hebben dat perfect voor ons geregeld. En in overleg met het Indie Monument, waar we ook zeer dankbaar voor zijn, hebben we die gelegenheid gegeven voor in te tunen in het paviljoen. En dan kregen we dadelijk nog een tasje koffie, ook geweldig. En die zijn zeer vereerd met dit initiatief. Ik vind het een fantastisch initiatief. Want dat is niet alleen maar hier bij ons zo. Maar ik heb begrepen dat men met de Pijpersorganisaties ook elders exact op het moment dat de zon opkomt, vandaag 06:23 uur, de battle is overblaast. Maar voordat het dan zover is, vinden wij het altijd goed om ook even stil te staan bij de mensen die hun leven gelaten hebben in de Tweede Wereldoorlog. Vandaar dat we dus ook een last post geblazen hebben.